De deals van Dealhuizen zijn moeilijk te weerstaan. Zo zijn onze Belgische balletjesbrochettes nu, dankzij Superplus, 1 schaaltje kopen plus 1 gratis. alle gekheid op een stokje. Ontdek alle deals in jouw Delhaize. Mee met het leven. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Cato Poelmans. Over een paar dagen is het zover. Van 11 september tot 15 september is Limburg met het EK de place to be voor wielerfans. Hoe komt het dat we de top van het Europese wielrennen dit jaar op Limburgse bodem mogen ontvangen? En zal het hinder met zich meebrengen voor de mensen die er wonen? Rob Rodiers en Thomas Jansen, journalisten van onze krant, zijn er vandaag komen bijzitten in de studio. Rob, jij bent wielerjournalist. Ik ga even bij jou beginnen, want jij hebt ook het zaadje geplant voor het EK in Limburg. Ja, ik vrees van wel, ja. Oei, het klinkt negatief, maar het is positief. Hè? Ja, laten we hopen dat iedereen er positief tegenover staat. Hè. Het moet een groot volksfeest worden, maar inderdaad, 8 jaar geleden, op de ochtend van de Ronde van Limburg, was ik een artikel aan het lezen over 70 jaar Italiaanse integratie in het land en dus ook in Limburg. En dat bracht me meteen op het idee van, waarom start die Giro van dit jaar in Gelderland? Waarom zou Limburg dat niet kunnen doen? Waarom is hier zo weinig ambitie? En dan heb ik een paar weken later een paar medestanders gevonden. We hebben ons stoute schoenen aangetrokken en zijn we naar het provinciehuis gestapt, waar wij vriendelijk werden ontvangen door Herman Reinders, toen nog gouverneur, en die vond dat een prachtig idee, wonder boven wonder. Ja, en het idee was oorspronkelijk om de Giro naar hier te halen dan? Om de Giro naar hier te halen, ja. Jullie gingen dus naar de gouverneur, maar hoe gaat het dan verder? Ja, dan moet er natuurlijk gekeken worden van, zitten ze in Italië daarop te wachten? Dan hebben we een bezoek gebracht aan Bergamo, waar de Giro toen aankwam en ze hebben wat gaan aftasten. En dat bleek wel in de smaak te vallen. Die Italianen zijn meestal gewoon om wel wat herdenkingen te doen, maar dat draait meestal rond rampen of overlijdens. En in dit geval was het een positief verhaal natuurlijk en dat zagen ze helemaal zitten. En dan zijn we beginnen dossier schrijven en dat heeft dan geleid tot een tweede bezoek, ditmaal aan het hoofdkwartier in Milaan. Opnieuw met de gouverneur. Daar was ook nog Valerio Piva bij. Dat is een Italiaan die hier woont en ploegleider is. Dat praat wat makkelijker als in de eigen taal kan gesproken worden daar. Dus dat ging goed. Maar telkens als wij contact opnamen met de Italianen, en dat zei Herman recent nog eens, daar leek wel 1 miljoen bij te komen. Dus dat was echt een heel duur verhaal aan het worden. Maar goed, we hielden de moed erin. Ondertussen was Event Vlaanders ook al op de hoogte en die zagen het ook helemaal zitten. Event Vlaanders is eigenlijk een instantie dat topevenementen op verschillende vlakken, culinair, cultureel, sportief naar hier moet halen. En die zeiden we gaan dat volledig steunen, want we hebben nog nooit een dossier uit Limburg gekregen. Dus we gaan er vol voor. Dus dat zat allemaal goed, maar bij het terugkomen van Milaan kregen wij plots een pistool tegen ons hoofd. En dat heeft veel veranderd. Wel, een pistool? Ja, dat moet je even uitleggen, denk ik. Ja, dat was voor ons ook heel nieuw, maar dat was eigenlijk meer om te meten of wij koorts maakten. Dus COVID was net uitgebroken, Ja, en dat heeft veel veranderd. Dat heeft eigenlijk het hele verhaal bijna in de koelkast doen belanden. We spraken daarover bedragen die eigenlijk maatschappelijk onverantwoord waren om dat nog uit te geven. En dan zijn wij beginnen nadenken wat we eventueel wel nog konden doen. Hè. Dus, want dan eigenlijk een Giro hebben we hier niet gehad, het was te duur, er was corona. En dan zijn jullie op zoek gegaan naar een ander idee. Ja, maar omdat Event Vlaanders, die vragen altijd een voortraject en dan het evenement zelf en een legacy, een natraject. Dus hadden wij ook al het plan tijdens corona opgevat om die Ronde van Limburg die wij hebben, om die trachten te redden. En dan kwam het verhaal met de Flanders Classics natuurlijk naar boven. En kwam er een innige samenwerking. En samen met Flanders Classics hebben wij tijdens die coronaperiode zitten brainstormen van geen Giro, maar dan misschien wel een EK. En blijkbaar is dat ergens in de hoofden blijven hangen, want tijdens het WK van 21
dat uitmondde in één groot volksfeest in Leuven. Waren de politici natuurlijk een beetje week in de knieën. En daar hebben ze dan gebruik van gemaakt om een nieuw idee te pitchen, namelijk dat EK. En dus eigenlijk is dat pas in 21 gepitcht dan officieel. Ja, dus daar gaat wat tijd overheen, zoals je merkt. Ja, en zeker als er een virus tussenkomt. Ja. En dan krijg je ineens groen licht. Politici gaan er dan mee akkoord. En wat dan? Ja, dan blijkt dat als politici iets graag willen, nog in deze legislatuur, dat snel kan gaan. Ja, dan moet je weer natuurlijk dossiers schrijven, maar dan merk je wel dat dat iets gaat opbrengen en dan schrijft dat ook vlotter en dan ben je meer gemotiveerd. En jullie waren al geoefend van de Giro-aanvraag dan. Ja, nu was er wat sentiment om het effectief naar hier te brengen. Er lagen al wat teksten, ja. Dus vanaf dan ging het eigenlijk relatief snel wel. Ja, dat is allemaal heel snel gegaan. Er is ook al heel snel nagedacht van hoe kunnen we dat hier aanpakken. Natuurlijk, er zijn niet veel steden in Limburg die bepaalde bedragen kunnen neertellen. En Hasselt kan dat wel. Dus was heel redelijk snel duidelijk dat Hasselt wel eens de draaischijf kon worden van dat EK. Ja, en dat zagen ze dan in Hasselt ook meteen zitten? Ja, eigenlijk wel. Dat was bij het eerste gesprek al duidelijk dat dat niet weigerachtig tegenover werd gestaan. En meestal als je met een kluitje in het riet wordt gestuurd, dan weet je dat het eigenlijk voorbij is. Maar dat was duidelijk niet het geval. Ja, dus meteen eigenlijk iedereen er positief tegenover. En 3 jaar later is het dan zover en hebben we nu het EK hier. Ja, daar heeft Flanders Classics, die neemt dat dan op een bepaald moment die lead. En dat is echt een geoliede machine. Dus ja, dat is mooi om te zien hoe dat dan plots heel veel versnellingen achter elkaar volgen om dan van 21 tot nu te schakelen. Ja. We zijn begonnen bij de Giro, we krijgen nu het EK. Wel tevreden dat we het EK hier hebben dan? Ja, zeker, want uiteindelijk draait het er toch om dat je een paar dagen de ogen van de wereld op je gericht wilt zien. En dat lijkt wel te lukken, omdat we dan woensdag al beginnen met die individuele tijdritten. En dan moet dat uitmonden volgende week zondag in een hopelijk volgepakt Hasselt. Iedereen positief, niet zoals bij voetbal waar je voor en tegen hebt, maar in wielrennen is alleen maar voor. Dus laten we hopen dat we daar een groot feest van kunnen maken. Een feest voor iedereen, maar hopelijk ook een feest voor jou, want jij bent er natuurlijk van in het begin bij betrokken geweest, hè? Klopt, maar ik heb ondertussen doorheen de tijd natuurlijk wel wat afstand moeten nemen, omdat zo'n wielerhoogdag, daar kan je natuurlijk als journalist kan je dan niet gaan wegsteken, dan moet je present zijn en dat zal ik dan ook zijn 5 dagen lang. Maar ik kan mij wel inbeelden dat er misschien mooie momenten gaan zijn dat ik misschien toch wel vochtige ooghoeken ga hebben, want ik heb daar mezelf ook al bij betrapt bij de Ronde van Limburg. Die eerste keer was normaal gezien de bedoeling dat er eigenlijk geen tv-uitzending zou zijn. Flanders Classics, organisator van de Ronde van Vlaanderen, Gent-Wevelgem, noem maar op. Ja, die kennen de wereld natuurlijk wel en hebben dan toch nog gezorgd voor een live-uitzending dat eerste jaar in 2021. En ik herinner me nog heel goed dat terwijl we achter het peloton reden, dat er plots zo een helikopter naast dat pak kwam hangen en ik kon al, in mijn hoofd zag ik al de beelden die de mensen binnenkregen thuis. Dat kwam wel even binnen, dat was wel een emotioneel moment als je weet van, nu is het voor echt zoals gewoon die wieken van die helikopter die mee die soundtrack bepalen, dat doet wel iets. Ja, maar dan moet je het wel van op de achtergrond mee beleven eigenlijk. Ja. Dat hoort erbij. Doen we toch allemaal. Want die 170, dat zijn de echte hoofdrolspelers natuurlijk, hè, die daar op dat smalle zadel zitten. Ja, dus jij kijkt er ook in ieder geval heel hard naar uit. Dat hoor ik wel. Ja, dat gaat wel een beetje. Alleen opletten voor de decompressie, want er komt ook nog een WK in Zurich aan. Dus dan moeten we ook weer klaarstaan voor de krant natuurlijk. Met evenveel enthousiasme. Ja, uiteraard. Het parcours is intussen uitgetekend. De renners gaan van de velodroom in Heusden-Zolder naar aankomststad Hasselt. Maar die exacte route is natuurlijk niet willekeurig uitgetekend, hè Rob? Want in Heusden-Zolder bijvoorbeeld gaan ze mooi door de stad rijden. Hoe wordt die route eigenlijk bepaald? Dat was wel nog een fase waar ik betrokken bij was. Dat was bij het uittekenen van het parcours. En wat ook logisch is natuurlijk. Zij kennen niet alle wegen hier. Heusden-Zolder was een vragende partij om het centrum in te trekken. Wat ik ook begrijp, want anders
is iedereen meteen naar het zuiden, richting Hasselt. En dan hebben zij daar weinig aan. Dan zijn we daar natuurlijk op ingegaan, want zij leggen wel een mooi bedrag neer. En Hasselt had ook natuurlijk eisen. Bijvoorbeeld, die wilde graag de kleine ring helemaal in het parcours hebben. Ja, wij dachten in het begin van, wil je dat wel? Want ja, dan snij je natuurlijk een heel deel af van de stad. Maar van de andere kant, ja, je komt ook voorbij de Blauwe Boulevard. Je krijgt de kanaalkom te zien, je krijgt het scheep te zien. Ik bedoel, ik begrijp het wel. Dus ook daar hebben we niet moeilijk over gedaan. En dan met die puzzelstukken begin je gewoon dan die puzzel te leggen. En dan hebben we eigenlijk min of meer een kopie gemaakt van het WK-parcours. Destijds in 21 starters in Antwerpen, nu is dan Heusden-Zolder eigenlijk de startplaats. En dan kwam er eigenlijk een vlakke aanloop. Die hebben we gelegd via Zonhoven en Bokrijk. Zodanig dat we het Openluchtmuseum van Bokrijk in beeld kunnen brengen. En uiteraard ook fietsen door het water. En dan kom je via de Maten en raak je een beetje Genk aan. En kom je zo al in Diepenbeek. En zit je eigenlijk al op de laatste rechte lijn van de finish. En dan hebben we besloten om eigenlijk dat stadscircuit van Hasselt dan te laten aanvatten met voor de mannen dan 3,5 ronden. Zodanig dat we over vlakke wegen blijven rijden. En dan als we richting kilometerpaal 100 gaan, komt dat dan het verbindingsstuk tussen Hasselt via Kortesem naar Haspengouw. En dat deden ze dus in Leuven ook. Daar gingen ze ook via, Huldenberg en zo richting de Druivenstreek. En ja, waar zij in de Druivenstreek koers hebben gekregen, gaan wij dat proberen te doen in Haspengouw. Dan krijg je ook een atypisch verhaal, want als je gewoon maar in dat stadscircuit blijft rijden, dan krijg je gewoon een afwachtende gesloten koers. En we hebben dat allemaal gezien in 21. Ja, dat was een beetje een doldwaze rit. En hopelijk zijn ze even gek bij ons om met de kracht kwistig te zijn. Dus ja, laten we zien wat het komt. Ja, ik hoor dat er heel erg is nagedacht ook over welke plaatsen in beeld gebracht gaan worden. Thomas, jij hebt daarover gebeld met iemand, heb ik begrepen. Dat is dus niet willekeurig, die plaatsen? Nee, zeker niet. Hè. Dus het is zo dat de organisatie alle steden en gemeenten waar ze passeren vooraf bevraagd hebben. Dus dat gaat veel verder dan alleen die gaststeden, Heusden-Zolder en Hasselt, maar echt letterlijk elke gemeente waar ze doorkomen. Die kregen eigenlijk allemaal de kans om een soort formulier in te vullen met locaties langs het parcours waarvan zij denken dat die wel interessant zijn om in beeld te brengen, vanuit de lucht of op een andere manier. Dat heeft geleid tot een commentary guide. Dat is een heel lijvig document. Daar staan 341 bezienswaardigheden in. Nu, sommige komen 2 of 3 keer voor, omdat zij ook 2 of 3 keer aangedaan worden in de koers. Die commentary guide die komt bij alle commentatoren die de koers live becommentariëren op de desk liggen. Zij kunnen per kilometer meevolgen. En op momenten dat de koers het toelaat, zullen er ongetwijfeld prachtige beelden te zien zijn van Limburg. En dan kunnen de Karel van Nieuwkerkes en José de Kouwers van deze wereld meteen commentaar daarbij geven en de kijker uitleggen wat ze zien. Nu, er is geen enkele garantie dat bijvoorbeeld Bokrijk in beeld komt. Want? Het ligt voor de hand van wel en we gaan er ook wel van uit. Het is toch een eye-catcher. Maar stel je maar eens voor dat er net op dat moment een gigantische valpartij is. Of dat, het zou vroeg zijn, maar dat Mathieu van der Poel daar al probeert om weg te geraken. Van mij mag het. Van mij ook. Het zou de koers alleen maar aangenamer maken. Maar ik denk dat de mensen van Bokrijk hopen dat hij net ervoor of net erna, net voor ze bij Bokrijk zijn, dat hij daar zijn duivel zal ontbindt. Want de koers heeft voorrang. Dus dat is een heel duidelijke afspraak. Nu hebben zij wel een lijstje van 25 locaties die, laten we zeggen, prioriteit hebben. Dus waarvan iedereen wel hoopt, ook de tv-regie en de organisatie, dat die in beeld komen. En dan komen we een beetje, dat lijstje is niet verrassend. En dan kom je inderdaad bij Bokrijk uit, bij fietsen door het water, de kastelen in Haspengouw, de weiers, een aantal mijngebouwen. En dan moet ik ook wel zeggen, het parcours is ook op toeristisch vlak, laten we zeggen, een heel mooie samenvatting van Limburg. Het mijnverleden zit erin, Haspengouw zit erin, een aantal kastelen zitten erin, ook stad Hasselt zal uiteraard zeer mooi in beeld komen. Dus ook op dat vlak, het is echt wel het EK van Limburg, van heel Limburg, ook al doen ze Noord-Limburg niet aan. Dat is praktisch ook niet mogelijk natuurlijk, de afstand is beperkt. Maar het is echt een heel mooie samenvatting van wat Limburg te bieden heeft. Ja, en die eye-catchers die worden dan vooral door de helikopter in beeld gebracht? Dat is de bedoeling, maar dat is meteen ook een tweede voorwaarde die ik moet zeggen, waarom het niet zeker is dat bepaalde gebouwen of domeinen in beeld komen. Namelijk, de helikopter is ook gebonden aan weersomstandigheden. Stel je maar eens voor dat het net heel hard regent op het moment
dat er in Hasperau langs een bepaald kasteel gereden wordt en de helikopter kan tijdelijk niet de lucht in. Ook daar moet rekening mee gehouden worden natuurlijk. Ja, en dan is het plan B om gewoon toch de koers in beeld te brengen, veronderstel ik dan. En dan zijn het wat minder eye-catchers. Dan moet het, zoals ooit al wel gebeurd is, zonder helikopterbeelden gedaan worden. En dat is natuurlijk heel jammer voor de tv-kijker. Maar dan wordt er in de regiekamer wellicht eens gevloekt en dan gaat de show verder. Ja, maar we merken er waarschijnlijk toch niks van als tv-kijker. Rob, waar zitten eigenlijk de uitdagingen voor de renners in het parcours? Een grote uitdaging gaat Mathieu van der Poel zijn. Die rijdt altijd heel onvoorspelbaar, dus dat is heel leuk dat hij van zijn kniepijn verlost is. Maar op het parcours, ja, natuurlijk, wij hebben niet de glooiingen die we kennen van andere provincies. Dus we moeten het doen met wat wij hebben. Mm-hmm. En dat zijn hoogteverschillen van een 40-tal meter. Nu, daar kan op gekoerst worden, daar kan je elkaar op zitten afmatten. We hebben gelukkig ook 2 lange kasseistroken, wat het Flandrien-gevoel er zal in pompen. Mm-hmm. Wat ook heel leuk is natuurlijk, want het moet echt een Vlaams parcours zijn. Vlaanderen investeert daar denk ik 4 miljoen in, dus die willen daar ook wel hun identiteiten terugzien. En dankzij die kasseien kan dat ook. Dus heel goed. Heel veel open ruimte hebben we hier nog in Limburg. Mm-hmm. Mogen we ook heel blij mee zijn. Heel weinig straatmeubilair in vergelijking met andere provincies. En die open ruimte die maakt dat we moeten bidden voor wind. Als er een strakke wind staat, dan kunnen er waaiers getrokken worden en dan krijg je automatisch scheuren in dat peloton. En dan zou het wel eens een echt klassiek verhaal kunnen worden met een man-tegen-man gevecht of een sprint met een beperkte groep. Mm-hmm. Dat kan 5 man zijn, maar dat zal eerder 20 of 40 man zijn, omdat tegenwoordig zowel de mannelijke als de vrouwelijke wielrenners die zijn zo sterk. Maar dan krijg je toch al een heel ander verhaal en dan zullen de ploegtactieken daar al moeten aangepast worden. Dus laten we voor zondag en zaterdag bidden voor wind. Mm-hmm. Regen hoeft voor mij niet, maar een strakke wind, die mag blazen. Ja, genoeg wind en zeker geen regen, want dat zou waarschijnlijk ook de extraatjes, zal ik het noemen, rondom het parcours. Ik denk aan een fanzone in de aankomstplaats. Ja, dat zou ook verpest worden waarschijnlijk door de regen, want ik veronderstel dat daar ook wel wat te gebeuren is. Ja, je hebt 3 fanzones. Je hebt er een aan de start in Heusden-Zolder, dan heb je er op die Saarplein, daar zal het kloppend hard worden van het EK, daar passeren ze eigenlijk ook 2 keer. Dus als je echt een diehard koersliefhebber bent, pak de step mee of pak de fiets mee. Je ziet ze 2 keer per ronde daar. En dan heb je nog een fanzone bij Borgloon, waar Tongeren en Borgloon al zullen verbroederen, ter hoogte van de veiling van Kerniel. En daar denk ik wel dat we echt koers gaan zien. Hè. Dus je zit daar eigenlijk met 2 hellingen, Zammelenberg en Kolmonberg, die we al kennen uit de Ronde van Limburg. Kan het pak al op een lint getrokken worden, dat kan al wat uitnodigen. En dan heb je nou eigenlijk een helling die bewust niet in het roadbook staat, maar die waarschijnlijk wel voor wat brokken kan zorgen. Dat is de klim vanuit Goors op Leeuw richting Kerniel. Dus eigenlijk een klim van 2 kilometer, valsplat tot iets steiler. En daar gaan toch een paar renners verrast zijn, denk ik. En dan gaat het vliegensvlug naar die kasseien. Mm-hmm. En laat ons dan hopen dat de wind vanuit het zuidwesten blaast. Want dan krijg je dat lange rechte stuk na de kasseien van Horpmaal richting Wiedooien. En dan zijn we heel snel rond telkens. Ja. Mm-hmm. Ja, de provincie, de steden, iedereen heeft er eigenlijk heel veel in geïnvesteerd waarschijnlijk, in zo'n mooi parcours. Maar levert het eigenlijk de provincie ook iets op? Die city marketing of provincie marketing, of hoe ik het moet noemen? Ja, ze gaan dat meten. Welk cijfer daar gaat uitkomen, dat weten we nu nog niet. We weten wel, we hebben de studies gezien van Drenthe en van Trento, dat waren telkens positieve verhalen. Dus dat gaat sowieso een positief verhaal worden. In welke mate dat zal zijn, dat weten we nog niet. En wat ook nog iets is dat we moeten aanstippen, is dat we dat niet direct kunnen meten. Dus je hebt een directe return en er zal de komende jaren ook nog van geprofiteerd worden. Er zullen nog vruchten van geplukt worden, maar dat kunnen we nu nog niet meten. En daar weet Thomas misschien ook nog iets meer over. Ja, ik denk vooral dat er is inderdaad die directe return, zoals Rob zegt. Maar je mag niet vergeten dat er in, ik denk 25 landen de koers te zien zal zijn. Ik kan me heel goed voorstellen dat daar Duitsers, Nederlanders, Fransen, noem maar op, die dan voor tv zeggen, misschien
of gewoon denken, of misschien tegen hun partner zeggen van misschien de volgende fietsvakantie of de volgende wandelvakantie moeten we eens niet naar het Zwarte Woud, maar moeten we eens naar Limburg gaan, want daar lijkt het ook wel mooi. En het is zoals Rob zegt, hè, die impact, ik weet ook niet in welke mate die te meten zal zijn, want dan moet je al bijna aan mensen gaan vragen, heb je de keuze gemaakt door naar het EK wielrennen te kijken? Ja. Dat wordt moeilijk. Maar die impact gaat er sowieso zijn als je ziet. Ja. Er zijn mensen die naar de Ronde van Frankrijk kijken alleen maar voor de luchtbeelden. Dus ik veronderstel dat er nu ook mensen aan zijn die daar enorm gaan van genieten. Ja, en dan zitten we weer bij dat verhaal van die helikopter. Hè. Dan moeten we natuurlijk hopen dat die ook kan uitvliegen. Thomas, jij hebt ook gesproken met lokale handelaars, met de toeristische sector. Ja, ik veronderstel dat zij ook heel erg blij zijn met dit evenement. Ik denk dat dit voor heel wat handelaars misschien wel het weekend van het jaar wordt. Als je nu een café uitbaat op het Colonel Dussardplein, dan denk je dat je de vaten mag laten aanrukken, want dat gaat daar een enorm volksfeest worden. Hè. Dat verwacht toch iedereen. Nu, er zijn ook handelaars die langs het parcours liggen, die misschien iets minder tevreden zijn, omdat zij minder bereikbaar zijn voor hun vaste klanten. Nu, ik denk dat je geen omelet kan bakken zonder eieren te breken. Ja. En ik had ook wel verwacht dat er wat meer handelaars creatief zouden zijn daarin. Ik denk dan bijvoorbeeld aan een restaurant dat misschien niet bereikbaar is voor de vaste klanten, maar die wel iets kunnen aanbieden voor die vele mensen die langs het parcours zullen staan. Die kunnen misschien niet met de auto tot vlak voor de deur rijden, maar dat lijkt me ook niet zo heel erg. Dus ik roep iedereen op om daar wat creatief in te zijn en om samen van dat EK een heel groot feest te maken. Ja. Nu, er zijn een aantal handelaars die in Hasselt iets vroeger de deuren gaan sluiten, net omdat zij heel moeilijk bereikbaar zijn. Er is ook één school waarvan we weten, Pico, dat zij online les zullen geven. Maar ook daar hoor ik wel van, ja, dat EK, we vinden het ook wel tof. Allee, we vinden het wel leuk, we begrijpen het wel. Ja. En online lesgeven, we hebben het in corona maandenlang gedaan, dus die 2 dagen nu, dat zal ook nog wel lukken. Ja, ik kan me voorstellen, ook de hotels, die zullen ook ontzettend blij zijn, hè? Want daar komt toch een hele karavaan mee naartoe, naar zo'n EK. Dat is ook weer tweeledig, hè. Enerzijds heb je die ploegen, hè, heel die entourage die in verschillende hotels in Limburg zal overnachten. Dat wordt ook fantastisch om te zien, want die gaan daar de restaurants of de keukens overnemen, hè, want de renners die hebben hun eigen dieet en hun eigen voedingsvoorschriften. Maar natuurlijk ook elke buitenlandse fan, of zelfs binnenlandse fan, West-Vlamingen, Oost-Vlamingen, die de koers willen volgen, die zullen ook een overnachting zoeken na een leuke feestavond misschien. Dus ook op dat vlak zal het voor Limburg een voltreffer worden. Ik denk dat het ook een heel belangrijk moment is, half september. Het toeristisch seizoen loopt wat op zijn laatste benen, tenzij dat we nog een mooie nazomer krijgen. Maar dit zorgt ervoor dat eigenlijk die zomervakantie gewoon doorgetrokken wordt. Ja, dat is een hele mooie verlenging eigenlijk. Hè? Ja, klopt. Je zei net al, er zijn een aantal cafés of restaurants misschien wat moeilijker bereikbaar. Ga alsjeblieft op zoek naar een creatieve oplossing. Heb jij nog weet van hinder voor bijvoorbeeld omwonenden? Want het parcours zal ook wel op een aantal plaatsen tijdelijk afgesloten zijn. Hè? Het zijn heel wat straten, hè? En het is heel moeilijk om dat in het algemeen te gaan vatten. Je zit met een tijdrit, een wegrit, dat is 2 keer het is een vergelijkbaar parcours, maar lang niet helemaal hetzelfde. Er zijn straten bij waar 1 keer gepasseerd wordt. Er zijn erbij die op dat lokale rondje liggen, die dan langer afgesloten zijn. Maar ik moet wel zeggen, de organisatie is erin geslaagd om samen met de steden voor iedereen tot op straatniveau bijna het mogelijk te maken om op te zoeken van wat gaat er in mijn straat gebeuren. Ik heb voor Hasselt en Heusden-Zolder gekeken. Als je daar naar de website gaat, kan je eigenlijk bijna je straat opzoeken en weet je wat er voor jouw straat staat te gebeuren. Dus het is ook wel heel duidelijk afgebakend tussen die en die uren of dagen zal je er niet door kunnen. En je zit daar bijvoorbeeld ook met het Jessa ziekenhuis. Er is ook voor gezorgd dat die bereikbaar blijven. Er zijn zo nog een aantal locaties die wel belangrijk zijn om brandweer, politie, die moeten natuurlijk ook weg kunnen. Maar ook daar is overal wel zeer goed rekening mee gehouden. Ja. Dan las ik eind augustus ook op onze site misschien een onverwacht positief gevolg, misschien niet zo onverwacht, maar sommige straten krijgen nu door de komst van het EK ineens een versnelde make-over. Dat is ook mooi meegenomen, toch? Absoluut. En dat zijn dan meestal straten die ofwel op het tijdritparcours liggen, ofwel op de lokale omloop in Hasselt. Je kan je dat niet permitteren als je honderdduizenden euro's uitgeeft om dan een renner te zien vallen op jouw wegdek. Dus dat is gewoon heel slechte reclame. Dus veiligheid boven alles. Dus ik begrijp dat heel goed. En ik begrijp ook dat er heel veel mensen zijn die maar wat blij zijn dat bepaalde plekken aangepakt zijn. En er zijn er sommigen die zelfs tegen mij zeggen van kan je die koers niet langs mijn straat sturen, want er is nog wat oplapwerk.
Ja, waarom niet? Misschien een ideetje voor de volgende editie om eerst te vragen waar straten opgelapt moeten worden. Thomas, heb jij eigenlijk een idee algemeen hoe de reacties zijn van betrokkenen? We hebben het al een beetje gehad over de handelaars, over de inwoners, maar bijvoorbeeld de politiek, die zullen ook tevreden zijn, toch? Dat denk ik wel. Hè. Ik denk dat het voor de burgemeesters ook een heel belangrijk moment is. Hè. Niet alleen om het toeristisch seizoen te verlengen, maar ook om vlak voor die gemeenteraadsverkiezingen. Het is een interessante periode. Het is een belangrijke periode om nog eens in beeld te komen. En zeker de gaststeden die gaan in beeld komen. Ik merk ook in het algemeen... Het hangt natuurlijk vanaf of je graag koers kijkt. Hè. Iemand die elke zondag voor tv zit voor een wieleruitzending of een veldrit, die vindt het natuurlijk fantastisch dat die voor de deur passeren. Iemand die dat allemaal niks zegt, die zien vaak ook alleen de hinder, hè, die dan misschien beperkt is, maar een beetje hinder is soms al genoeg om mensen te laten klagen. Ik had onlangs een schepen in Heusden-Zolder aan de lijn en die vertelde dat hij een Facebook-post gezien had waarbij in verschillende reacties iemand zei dat de gemeente veel te weinig communiceerde over de hinder en iemand anders zei van, we zijn toch zeer goed op de hoogte gebracht. Kijk, ja. En als je die 2 reacties krijgt, dan weet je wellicht dat je het wel goed gedaan hebt. Ja. En sfeer zal er sowieso zijn de komende dagen. Dus dat is toch ook niet te onderschatten, denk ik, voor de provincie. Ja, wat een volksfeest dat het hier waarschijnlijk teweeg gaat brengen. Absoluut. Het is, er kan een heel lange voorbereiding zijn, maar uiteindelijk is het op het moment zelf dat het een feest moet worden. En ik hoop dat alle Limburgers en heel veel mensen daarbuiten daar ook een echt feest van gaan maken. Dan is er nog 1 luik waar we het nog niet over gehad hebben, maar waar rond het hele EK natuurlijk wel draait, het sportieve luik. Het is natuurlijk een beetje natte vingerwerk erop, maar misschien kan je toch al eens vooruitblikken. Wat mogen we op sportief vlak verwachten? Wie gaat er als eerste over de streep komen op de Koning Boudewijnlaan? Als ik dat eens wist, Kato, Ja, laat ons hopen dat het sowieso een Limburgse renner zal zijn. Hè. Dus we hebben onlangs nog een podcast gehad, denk ik, met de melding dat Limburg de provincie is met de beste sprinters ter wereld. Klopt, dus we hebben er ook 2 in de selectie zitten met Jordi Meus en Jasper Philipsen. Als ik het van de bondscoach hoor, is het de bedoeling dat Jordi Meus sowieso lead-out zal zijn. Dus hij zal de sprint aantrekken en Philipsen om het af te maken, wat volgens mij ook een logische keuze is, want Philipsen is de nummer 4 van de wereld. Als je het hele deelnemersveld bekijkt, is hij de renner met de meeste UCI-punten achter zijn naam. Dus qua kwaliteit niemand hoger dan hem. Krijgt hier ook een parcours voorgeschoten dat helemaal op zijn maat is. Ja, ik kan me inbeelden dat Limburg als 1 man achter Jordi en Jasper gaat staan. Dus ja, eigenlijk op dat vlak staan de sterren goed om de sterrentrui te pakken. Maar natuurlijk, andere landen gaan dat wel willen verhinderen. En dan zit er ook nog zo iemand als Tim Merlier in de eigen selectie. En hoe dat verhaal gaat aflopen, ik heb geen enkel idee. Meestal heb ik wel een voorstelling van hoe dat die koers gaat verlopen, hoe dat de Belgen het gaan aanpakken na een persconferentie. Maar na de persconferentie van de Belgische bondscoach, zat ik eigenlijk met meer vraagtekens dan toen ik toekwam in Heusden-Zolder. Maar ja, dat maakt het natuurlijk extra speciaal. Dat gaat een extra piment geven aan heel het gebeuren. Maar ik verwacht een open wedstrijd. En dan zitten we natuurlijk met heel sterke sprinters op dit moment, zoals een Jonathan Milan uit Italië, die 2 keer billenkoek heeft gegeven aan Philipsen in de Renewy Tour. En ook Pedersen natuurlijk, een ploegmaat van Milan bij Little Trek, maar die heeft dan nu de Deense trui aan. Nederland heeft Olaf Kooi, dus het gaat waarschijnlijk ook een heel raar beeld zijn om iemand als Van der Poel de sprint te zien aantrekken voor een landgenoot en niet voor Philipsen. Ja, dat is nu eenmaal wat een kampioenschap is. Hè. Je hebt altijd vraagtekens, je koerst buiten je comfortzone, het onvoorspelbare. En dat is toch net wat we willen, denk tuurlijk. ik. Ja, onvoorspelbaarheid. Zeker. Thomas, hoe kijk jij daarnaar als niet wielerjournalist, maar wielerfan, denk ik wel? Dat mag je wel zeggen. Ik als supporter, ik hoop vooral dat we een heel mooie koers krijgen en die vroeg openbarst. Ik denk dat er ook onze provincie alleen maar bij gebaat kan zijn. Hè, dat de tv-kijkers aan een scherm gekluisterd zitten op 100 kilometer van de streep. En dan kijken we inderdaad, denk ik, naar een Mathieu van der Poel, om dat heel vroeg, of toch vroeg genoeg open te breken. Maar als Limburger hoop ik natuurlijk ook dat Jasper Philipsen op de Koning Boudewijnlaan als eerste over de meet komt. Ik zou het een heel mooie winnaar vinden. Supporters komen trouwens met de boot vanuit Ham naar Heusden-Zolder, reizen dan verder naar Hasselt, hebben daar een eigen plekje met eten en drinken en zijn wel zo slim geweest om met de bus
terug te keren. Dat iedereen er terug bij zal zijn. Heel verstandig, Als we het inderdaad. dan hebben over een volksfeest, dan denk ik dat met een overwinning van Jasper Philipsen in die omstandigheden alleen al daar een geweldig volksfeest gaat worden. Zeker, Dus, ja. Hoe hoog schat jij de kansen in voor Limburg? Voor Limburg, ik denk voor Jasper Philipsen, hij gaat hyper gemotiveerd zijn, nu al. En zeker met de mensen langs het parcours. Ik herinner me nog de beelden van in Leuven, dat er echt zo op een bepaald stukje Wout geroepen werd. Wie weet wordt dat nu een Limburgs Jasper. Laten we daarop hopen gewoon. Ga jij daartussen staan, Thomas? Absoluut, als vier Hasselaar kunnen we daar niet ontbreken. Ja. Maar er zijn nog andere koersen. Bijvoorbeeld de Belofte, daar zitten we met 2 Limburgers en een razendsnelle centjes. Ja, zou het feest al kunnen doen losbarsten op vrijdag. En Fleur Moors, een heel groot talent, zelfs aan de zijde van Anna van der Aarde koersen, ook diezelfde vrijdag. Dus wie weet zijn we dan al... Ja, tuurlijk. We hoeven niet te wachten op de mannen. Hè. Voilà. Eerder mag ook. Ja, absoluut. Want bij de vrouwen hebben we ook nog wel wat talent zitten. Absoluut, maar daar zitten we wel met Lotte Kopecky, die enkel woensdag in de tijdrit zal aantreden. Woensdag en medaille is ook al mooi, hè? Prima. Hoe vroeger, hoe beter, dat hebben we bij de Spelen wel gezien. Nee, ik heb daar met de bondscoach Ludwig Willems over gesproken en die zei, ja, eigenlijk als je in Parijs kijkt naar Kopecky, heeft ze zich eigenlijk het meest van al geamuseerd op die tijdritfiets. Ze is daar wel gevallen, dat heeft haar kansen wel wat gefnuikt, maar ze heeft daar eigenlijk wel de zin op gedaan om het heel goed te doen en dat wil ze dan ook gaan bewijzen hier tussen Husse-Zolder en Hasselt. Dus laat ons daarvoor duimen. Ik denk ook dat Lotte zich beperkt, enerzijds omdat ze in Zurich heel goed wil zijn en anderzijds omdat ze misschien ook wel weinig kansen ziet in de wegrit hier in Hasselt, omdat Nederland met zo'n sterk blok afzakt. En we weten allemaal dat die Nederlandse dames een beetje incontournabele zijn. En die hebben daar echt heel bewust gekozen voor 1 sprinttroef, Lorena Wiebes. Wat trouwens een ploegmaat is van haar doorheen het jaar. Van haar is dan Lotte Kopecky. En zij zal redeneren van, ja, weet je, ik heb ondertussen de status om niet meer voor brons of zilver te strijden. Ik wil voor goud gaan. En laat ik dat proberen te halen in Zurich. En dan skip ik liever die dameswedstrijd. Ja. Wie van België maakt daar wel kans in die rit? Heel moeilijk te zeggen. Ik denk dat de Belgen de koers kunnen kleuren, maar ik denk niet dat ze op het podium zullen staan. Maar ze mogen altijd mijn ongelijk bewijzen, uiteraard. Tuurlijk. Wij zien heel graag Belgische medailles. Wij zien nog liever Limburgse medailles. En wie zondag alles zelf wil testen of die goede rennersbenen heeft, die kan dat op het parcours. Dat is dan open. Daar kan je ook nog voor inschrijven. Dus laat je gaan, zou ik zeggen. En kijk zelf eens wat je ervan pakt. En vanaf volgende week is dan het EK zelf bij ons op hbvl.be en in de app altijd te volgen. Dankjewel, heren. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.